Goedenavond, zaterdag 10 december. Fijn dat u erbij bent. Dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. (16.000) boompjes en struiken krijgen deze dagen een andere eigenaar. Ze worden gratis uitgedeeld door de Zeeuwse Milieufederatie in samenwerking met de Zeeuwse gemeente. De boompjes konden in september worden besteld en nu worden opgehaald. Onder andere in Borselen. Wilde appel, eenstelige meidoorn, ja, eigenlijk divers. Een appel, een kerstpruim, een groene een gele cornoelie. Ja, ik weet het niet meer precies. De gele cornoelie, dus die takken zijn mooi geel als de bladeren afgevallen zijn. En de wilde appel, die besjes die schijn je te kunnen eten en die zijn mooi voor kerststukjes. Ik heb een meidoorn en een cornoelie. Oh, u heeft er maar 2? Ja, ik bescheiden. Het was beperkt, dus dan moet je niet gelijk een heel bos aanvragen natuurlijk. Ja, bescheiden of niet, feit is dat de actie die dit jaar voor de tweede keer werd gehouden razend populair was. De boompjes en struiken waren binnen een dag allemaal gereserveerd. In sommige gemeenten duurde het zelfs niet langer dan 10 minuten. Bij de eerste keer visten veel mensen achter het net die dat dit keer koste wat het kost wilden voorkomen. Ik zat er klaar voor. Ja, vorig jaar net naast gegrepen. Dus, Mijn collega die had de actie aangekondigd, zou ik zeggen. Ik kon inloggen en ik had prijs. Leuk. Mijn collega die heeft ze gemist, dus dat is wel zonde. Ik kocht 5 voor 9 achter de computer en om 9 uur kon ik er meteen in. En had ik ze maar 10 minuten later had je niks meer. Dus U bent eigenlijk gewoon een geluksvogel? Eigenlijk wel deze keer. Ja, vorig jaar is het mislukt, nu is het gelukt. Of de actie volgend jaar ook weer plaatsvindt, is nog niet duidelijk. Vlaanderen is bereid om mee te betalen aan de bouw van 2 nieuwe kerncentrales in Nederland. Dat heeft de Vlaamse energieminister Zuhal de Mier gezegd op de Belgische radio. Ze kan zich een gezamenlijke investering voorstellen, zegt ze. Het Nederlandse kabinet gaf gisteren definitief akkoord voor de bouw van 2 nieuwe kerncentrales, die ze dan het liefst in Borselen zien komen. België sloot enkele jaren geleden al hun kerncentrales. Bij een brand afgelopen nacht is het paviljoen van Speelhof Hogerzaal in Middelburg zwaar beschadigd. De schade is volgens de vrijwilligers enorm. Als oorzaak wordt kortsluiting genoemd, maar de vereniging wil opzet ook niet uitsluiten. De afgelopen tijd was er veel overlast en vandalisme op het terrein van de natuurspeeltuin. Winteractiviteiten zijn voorlopig geschrapt. In het voorjaar hoopt de speeltuin weer open te kunnen zijn. De afgelopen 3 jaar kwamen de meeste Zeeuwse telefoontjes naar meldmisdaad anoniem uit de gemeente Tholen. Het ging om 39 meldingen per 10.000 inwoners. Het gaat dan om bijvoorbeeld wietplantages of witwaswinkels waarover mensen de politie niet durven te bellen uit angst voor represailles. De cijfers van Tholen liggen flink hoger dan in de rest van Zeeland. Veruit de minste telefoontjes kwamen uit de gemeente Veren. Moet je een beetje onder controle houden natuurlijk. Vliegen, maar dan zonder op te stijgen. Dat kon vandaag in Seer Arendskerke op de open dag van de Hobby Computer Club. Een club die zich bezighoudt met het vliegen in een vluchtsimulator. En dat nemen ze behoorlijk serieus. Je komt geen meter van de grond, maar het wordt eigenlijk pas leuk als je dus de werkelijkheid nastreeft. Alle leden hebben zo hun eigen manier om een vlucht na te bootsen. Een laptop, 3 schermen of een hele nagebouwde cockpit. Al beseffen ze zich allemaal best dat het maar een spelletje is. We moeten natuurlijk niet denken dat we piloten zijn. Het is een vreselijk leuke hobby die tot op hoge leeftijd, dat heb je waarschijnlijk wel geconstateerd, kunt blijven beoefenen. Maar hoe leuk die hobby ook is, er gaat niets boven echt vliegen. Dan kies je voor echt vliegen. Vecht voor echt. Als ik 1, 2 of 3 vrienden had, dan kon ik alles delen en heerlijk samen spelen. Dit is Sjaki. Hij speelt de hoofdrol in de 150ste voorstelling van het Middelburgse Theater. En dat is een megaproductie. Vandaar dat het toneel is verbreed en de eerste rij stoelen moest worden weggehaald. Er doen een kleine 20 mensen aan mee, plus live muzikanten. En als we de eerste rij eruit halen, dan hebben we in ieder geval 1 meter langer. En dan kunnen we meer in de diepte spelen en werken. Het verhaal speelt zich af in 1947, de wederopbouwtijd van Middelburg. Sjaki woont bij zijn opoe omdat zijn ouders zijn vermist. Hij schrijft brieven aan zijn moeder, die nooit aankomen. Want opoe houdt al die brieven achter en dat is eigenlijk het begin van het verhaal. Maar het is een kerstverhaal, dus uiteindelijk komt het goed. De hoofdrolspeler werd wel meteen in het diepe gegooid.
Heb je al eerder ook zo'n grote rol in een toneelstuk gehad? Nee, en eigenlijk ook niet een toneelstuk gespeeld. Wie weet is dit wel zo'n doorbraak. Hoe dan ook, De Jonge en de Lange Jan gaat vanavond in première. Dan weet je dat er iemand wacht. Het was vandaag in eerste instantie grijs met mist, waarbij het zicht op sommige plekken onder 100 meter was. En daarnaast hadden we ook te maken met lichte vorst. In de loop van de dag werd de mist geleidelijk opgeruimd met een matige zuidwestenwind. En alleen de Oosterschelde, Zuid- en Noord-Beveland en het oosten van Schouwen-Duiveland hadden nog in de middag te maken met mist. Tegelijkertijd was er boven zee al sprake van enkele regen- en natte sneeuwbuitjes die vanmiddag het land optrokken. Vanavond en vannacht hebben we opklaringen, maar ook wolkenvelden met nevel en misschien lokaal nog een mistbank en temperaturen die gaan zakken naar -1 tot +2 graden. Ook morgen is er nog een kleine kans op een sneeuwbuitje. Er is ook vrij veel bewolking en de maximumtemperatuur ligt rond 1 à 2 graden bij een matige zuidenwind. De dagen hierna worden kouder, want er komt een oostenwind opsteken. En dat betekent dat de maximumtemperatuur overdag gaat naar het vriespunt of net iets erboven. En in de nachten wordt het kouder met minimumtemperaturen van -3 tot -5 graden. En tot zover het korte weerbericht en ook het nieuws van deze zaterdag. Zometeen een overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week. Want er gebeurde veel. Heel graag tot zometeen.